De dag begint op Sportpark de Bosk op Harkema. Dat spelers en supporters elkaar aanmoedigen. De beste amateurs van Friesland hoop je op een wonder. Het zijn de beste profs in uw provincie. 15 bussen met supporters reizigen mee. Maar elkaar zullen 4000 Harkemasse Boys fans in het uitvak van het Jereveenstadion zitten. Het zal vast wel goed komen. Ik denk dat het trainen hier moet voor de boys. Voor de boys? Jawel! Harkema heen valt in met de Spartaner. Komt vast wel goed. We zullen laten zien dat we een topklasse zijn en we zullen laten zien aan het publiek die hier man achter naartoe komt, dat we hun wat kunnen bieden. Leef je al lang naar deze wedstrijd? Ja, al sinds het bekend is natuurlijk. Hè? Dan zien we er altijd nog even uit. De laatste weken vooral, je hoort de burgerwoord ik naar. Ik zei, we gaan naar huis. Naar de leidingkant uit. Hoe is het nou op Harkema? Rustig denk ik. Weinig mensen. Op Harkema is het stil. Spannend stil. Pieter Spinder, vastzitter van de Harkemasse Boys, zocht de historische wedstrijd thuis bij zijn mem. Ja, maar dit doen we toch maar eens ploegje hebben. Hè? Dus Harkemasse Boys doen we dit toch wel even. Hè? Die live op televisie en toch wel in het vol stadion voetballen. Dat doen we toch even met z'n allen. Maar je zal iets ploegje de Harkema. Kriebelt het net dat je daar net zit? Ja, ik ben wend dat ik naar de wedstrijd ging. Dus het is net, dit is wel vrij jammer eigenlijk. Ik wil heel wat vroeg om erheen, maar het is net zo. Dus, en ik ben er gewoon wend, dus nee. Spinder krijgt angstaanvallen als hij 4 van huis is en bloot daar binnen een striel van 10 kilometer van zijn dorp. Daar zocht hij Jereveen binnen een jelle 3 doelpunten meidje en dan gebeurt er dit. Jordi van Wijk, ja! Jordi van Wijk! Zo'n 30ste minuut. Wat een prachtige actie van Jordi van Wijk, de middenvelder van Harkemasse Boys. Ja, Jordi van Wijk, nou dat is mooi toch? Nou mooi toch, ja. Daarmee is de eer redden, al wint Jereveen uiteindelijk dik. Ik ben gewoon heel blij met die goal, maar ik bedoel, ja, 6-1 was een beetje geflatteerd. Nou ja, ik krijg nog een rode kaart. Dan wordt het gewoon heel lastig. En dan is die 6-1, ja, vind ik geen schande om van te verliezen van Jereveen. Na afloop, ja, dan zie je toch dat hele rode vak ook 6-1 verloren en gewoon de ploeg bedanken. En dat vind ik ook wel een mooi moment. En dan gingen ze weer. 4000 supporters richting de Harkema, dat maar 4000 mensen wenjen. Nou, hoe is het nou? Nou, prima hè? Ja. Ach ja, wie wordt er verwacht zijn, maar ja oké, we hebben een mooie wedstrijd doen, dus ik ben net de uitgang, dus ik ben wel tevreden. Ja, je wint al ja hoor, maar ja. Zijzingen? Ja, wat vertekend. Maar ja, player. Maar gauw weer in de bus. Ja. En de spelers? Die blazen nog even uit en zetten van dit seizoen een punt achter haar bekeravontuur.